Nou, mooi. Best drinkbaar, joh. Ja, ben weer kijken in de caravan van hier. Nou, wat vind dat programma ik altijd wel maakte. Nou, wat ben je Johan waan? Nou ja, wij... Ja, wat ben je man wel? Ja, nou, wij zijn hier op Oldtimer Show Westerheen. Waar is mooi dan? Ik mijn huid mooi Ja? en mijn broerke. Ik ben mijn broerke ik wat ontleren hoe het alles spul, want de meuken dat is leuk. Nou? Het oude spul, ja, het heeft wat. Als je naar het naaie spul kijkt, het is allemaal geavanceerd, hoe zeg je? Geavanceerd, modern. En het oude spul, ja, het is altijd maar de vraag, doet er het of doet er het net? En daar gaat het om. Deze die ga ik vriend niet al. Oké. Nee, wat is dat dan? Wat een mooie zo'n trekker haar. Ja, maar wat is dat nou? Ja, vertel me dat nou eens even. Dat is hem nog krijg. Dat zei die man. Wat haast hij mij? Ja, ik zeg, ik weet het net, maar dat is een stijltrekker. Die vond ik altijd mooi. Die wil ik wel. Hij stuurde een appje met een hartje erbij, dus dat er hem kocht hier. Dus dat zei het al genoeg. Oh, ik vertel het meestal nooit dat ik hem kocht had. Hij kan me zelf afgeven. Blauwe auto's. Ja. Ja. Dus ik ook keer wat die verkeer dan ga ik steeds de vrouw voor.